Van dit grootste schuttersfeest van onze provincie. Sint-Nicolaas Heidse wint het OLS. Jos Rijks holt hem binnen. Tim Sillekes omhelst hem bijna. Wat een wedstrijd is dit geweest. Wat een gevecht is dit geworden. Ongelooflijk. Ja, Jos. Felicitaties vanuit de ganse wereld, vanuit de kleine zoon en ook dat nog. Ja. Van Italië, je doet. Dus jammer dat er nog niet bij is. Maar, Je voelt het? Ja, chic. Ja. Dus was het jaren van gedaan hebben. We hebben nu echt we hebben de goede schoenen voor die naaien. Ook met 6 dus het gaat gewoon om een heen. Ja, het gaat goed om een heen. Kijk door de vreugde bij Tim. Ja,